Gender Plus project is 15 februari 2019 na 3 jaren afgesloten. Het Bureau voor de Dienstverlening aan NGO's heeft het Gender Plus project uitgevoerd. Het project is ter bevordering van gendergelijkheid voor meisjes en vrouwen. De effecten zijn vrij breed. Eigenlijk hebben we nog niet eens die totale impact goed kunnen meten, want we eindigen net het project. Maar als je goed nagaat, het is in zoveel gemeenschappen uitgevoerd. En de verschillende dorpen die hebben het in hun eigen dorp verder bevorderd. Onder de bewoners hebben ze uitgelegd bijvoorbeeld wat gendergelijkheid betekent. Wat er in feite in hun gemeenschap zou moeten veranderen. De ondernemers zijn bereikt om hun producten te verbeteren. Betere labels, businesskaarten zijn gemaakt. Tui heeft vandaag een aantal nieuwe producten kunnen zien. Zoals bijvoorbeeld die podesterie stroop van mevrouw Rosita Plein. Er zijn heel veel resultaten uit voortgekomen. Dus ik denk dat de impact vrij breed was. Er is ook heel veel bekendheid gegeven via Facebook. En dan niet alleen in Suriname, maar ook daarbuiten hebben andere landen kunnen zien en meevolgen wat we doen binnen het Gender Plus project. Apodosi met de kind is een belangrijk zaak. Meer kweking en meer panding. En voor apani dat je goed denkt om te weten dat ik kan doen meer zaak aan de apodosi. En zo die ik kon denken aan de koni voor gado ze fico taken zo. Neem ik kon vinden een product uit apodosi en dat in apodosi stroop. A training voor a gender plus mi vind een heel boom. Aleri mi furu. Aleri mi fude ook to mi sefi. Isabi son le isi, aigeye ke uma sama e kondia wansi. Fu manenge isi. Ma mi koleli taki sama anga manenge u kan dusani. Isi. Mi koleli na pe ook to fa imu barikan imoni sani teye duan business. Eke famye e sani apodosi stroop so. Fam mu barikan mi moni den cost price ala fasi. So ye leli mi koleli ook to fai kaski fi wan project oi. Ja, dus alle de sande uleli aina gender training. Wat de ondernemers betreft vind ik dat we een aantal sterke ondernemers hebben kunnen bereiken. En dat zij dankzij dus de begeleiding die we hebben verleend ook een stuk succesvoller zijn geworden. Er zijn ook organisaties die ondernemen. Bijvoorbeeld in Pikinslee heb je vrouwen die tassen en kalabas maken. In Nigeria heb je Stichting Sari die chutney en verschillende producenten zeg maar begeleid. En ja, die hebben kunnen profiteren van een ondernemerschapstraining, kostprijscalculatieberekening. Dus op zich hebben we wel heel veel ondernemers bereikt. Omdat we dus niet alleen het project hebben uitgevoerd voor die NGO's, maar die NGO's hebben het verder gebracht naar hun gemeenschap. Met in feite een schenking die ze uit het project hebben gehad om een eigen project in hun gebied uit te voeren. Om ik kan ze bouwen komen op Biggie. Wat nou ook als we komt, dat de katrine voor doet dat die, om ik kan ze bouwen komen op Biggie. Hij niet of hij al. Fout dat ik ben ook een fossiel aan pikken als ik maar lang aan na, maar nu kon ik zie ook als aan die, ook als op mijn sini, voor werken mooi pie, waar door we komen, baka mooi pie, ik ben ook op pikken toy, ik kan daar, ik ben kabre, meke voor eigen kabre, maar nu is hij komen. Ik kom ik een fusseli nou. Ja, ik go. Bika te iluko sana probleem. Bina wa biabia kasaba apandi wa ipiso. Ano du kon kisha moni da kotu amo gango on pio kopanje ipi. Wa dori ya manteke bastelen bika te yote ka bastelen da imu malifere ala de. Ano we do ay no am picking group ta ki ala to wiki so. E baka kan e fake tak so fake tak fuli fusseli gi de winki. So se efi adomi
bena akasabata unjuka nenge na bena na hofu sali je ke fadi afi kansa manya afufu ifi ko wan busi kondesa mausu bena ifi efende kasabanga kwa kabina dali je ke yade wanki wankele kele njuka nenge piki de lelio fomu om anga ufro anga upiki de lelio om fomu anga moni de lelio fomu om anga tasa ma ifi dia ni wan khamin sa fain khadraki se ifi disanga dati graag me want tay gi de want e fi lu ku ay ni mu ngapi e fu mi abembu obede di man ngi ma ti de na de den tawa ko mo masanari de ke de jako me asabi ma mi want tay ala de mongo sa mata ki so drai want sani ko amongo wa organisasi yam lu ku taki a belangrik a belangrik want e fa be belangrik jabe ko mo to ti amongo fu ko le lu wan sani dus mi kai ala sa ma fu te wantali si bakawi sina organisasi akomo wanta organisasi ko desa go dumi anga bepaalde activiteiten die ik kwam mogen. Voor het Gender Plus project heeft BFN in de districten Nikeri, Marowijne en Sipaliwini gender- en ondernemingstrainingen verzorgd om de capaciteit van vrouwen en meisjes te versterken. Volgens de wet op regionale organisaties worden jaarlijks hoorzittingen georganiseerd in diverse resorten. Het doel van deze hoorzittingen is om resortplannen te formuleren. Weet u wat een hoorzitting is? Ja, maar ik heb het nooit meegemaakt. Ze alle leden zo bij elkaar en er worden vragen gesteld over een bepaald onderwerp. Zo. Wat dat allemaal inhoudt is... Het horen, wederhoren is van de buurt. Als je in een buurt bent waar er misschien problemen en zo zitten, dan kan je daar terecht. En dan kan je je klacht doen. Dus daarvan misschien er verbeteringen aangebracht moeten worden en dergelijke. De vergaderingen die dus het commissariaat houdt, hè? Om de zoveel tijd. Wat denkt u dat de bedoeling is van een hoorzitting? Dus een hoorzitting. Dus die RR en die RR. En DC komt samen over bepaalde problemen van het resort. Dat er verbeteringen aangebracht kunnen worden, dus dat er gesproken wordt en dat je dingen kenbaar kan maken van dat er toch een oplossing eruit komt dan. Nou, het heeft te maken met de betrokkenheid van de gemeenschappen. Het heeft te maken met de betrokkenheid van de buurtbewoners bij het beleid. Om van elkaar, als het ware, op gedachten van gedachten te wisselen over een bepaald onderwerp waarop die dag gesproken wordt of besproken wordt. Heeft u zelf al geparticipeerd aan een hoorzitting van uw resort? Jawel, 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 jawel. Vorig jaar heb ik wel geparticipeerd, ja. Wat vond u van de participatie? Nou, het kon beter. Laat me zeggen, bedoelt u participatie van de buurtbewoners? Nou, dat valt wel tegen. Dat valt wel tegen. Blijkbaar hebben mensen het druk met andere bezigheden. Maar dat kon wel beter, ja. Minister Edgar Dikan van Regionale Ontwikkeling legt uit wat de hoorzittingen inhouden. Wat betreft de hoorzittingen kan gesteld worden dat we toch wel eigenlijk... De zaken die naar voren worden gebracht, kunnen we in twee grote groepen onderbrengen. Eén zien we dus de zaken van aard van routine, wat ik routine noem. Slechte wegen, lampen van straatverlichtingen die het niet doen, problemen met vuil ophalen. Zaken die de burger als last ondervindt in het dagelijks leven. Een ander punt dat we zien is dat ook projecten, dus zaken van op lange termijn, zaken waarover men nagedacht heeft, dat die zaken ook naar voren worden gekomen. Eigenlijk zijn die hoorzittingen, als we goed de wet bekijken en de geest van het decentralisatieproces, eigenlijk de hoorzittingen bedoeld zijn voor het tweede, voor het plannen. Vandaar dat er plannen eruit rollen en ook de districtsbegrotingen. Tijdens die hoorzittingen is dat een uniek moment, forum binnen de resorten, om samen
als bevolking van dat deel om samen te brainstormen, te praten en een richting eigenlijk te bepalen hoe wij ons resort tot ontwikkeling willen brengen. Van hieruit wil ik wel een beroep doen dat de hoorzittingen echt gebruikt worden om zaken, de ontwikkeling in zijn algemeenheid, dat die zaken daar bediscussieerd en aangekaart zullen kunnen worden. En ook dat de resortraad dat oppakt, verder met de districtsraad en dat vervat in plannen voor het geheel district. Ik ben niet van hier, ik ben van Para zelf. Maar hier, Wanica, waar ik momenteel werkzaam ben, vuil ophaaldienst, dat beter aangepakt kan worden. En ook parkeergelegenheid, want kijk, eerst is er een markt met heel wat andere omliggende scholen en dergelijke. En er moet meer gecreëerd worden wat parkeergelegenheid betreft. Dus dat is toch het belangrijkste, want anders zit iedereen op elkaar en dat is ook wel niet de bedoeling, ja. De dam te weg naar zee werd in februari 2015 doorbroken. Er heeft heel veel erosie en landverlies plaatsgevonden. Dr. Naipaul is in juni 2015 gestart met het planten van mangrovenbomen om de kracht van de golven af te breken. Ik ben al een geruime tijd bezig aan de kust met onderzoek en de laatste tijd ben ik ingeslagen op de weg om mangroven te planten. In die zin dat gebieden die zijn geërodeerd, daar weer mangroven te rehabiliteren. Want mangroven is niet alleen maar kustverdediging, mangroven heeft heel veel andere voordelen die wij eruit kunnen halen. Hè. Dus het gaat om niet alleen de verdediging van de kust, dat is één minor ding, één aspect daarvan, maar het gaat ook dat het een hele voedselbron is. Hij staat aan de basis van de voedselketen. Ja, dat is bijna 80% van de vissen die we vangen hebben één of twee cycles in feite hier doorgebracht. Garnalen en andere dingen die komen hier allemaal voor. Tegelijkertijd krijg je nieuw land. Je krijgt vruchtbaar landen die je later kan gebruiken voor landbouwdoeleinden. Het is in feite een stuk terrein waar heel veel vogels van andere landen hier komen overwinteren en weer door vertrekken. Dus het is bijzonder belangrijk om zo'n strook voor de kust van Suriname, over de totale kust van Suriname te behouden. En zoveel mogelijk te hebben. Want hij filtert ook al het vuil die we soms vanuit het achterland naar de zee doen stromen. Als je door het mangrovebos heen gaat, gaat heel veel gefilterd achterblijven. Waardoor het water ook verschoond naar buiten gaat. Als je een boom plant, dan legt een boom CO2 vast in vorm van stammen, takken, bladeren enzovoort. En daarmee proberen we dus ook bij te dragen aan het houden van de temperatuur onder de 2 graden. Liefst bij 1,5 graden zoals in Paris Agreement staat aangegeven. Dus op deze manier doen we niet alleen aan de kustverdediging, maar op een hele grote schaal, je kan bedenken, bijdragen leveren aan de wereld. Dus wat we proberen te doen met mangroven. Mangroven zorgt ervoor dat de golven in feite gedissipeerd worden. Dus golvenenergie wordt kapot gemaakt. Met als gevolg dat water wel stijgt, een klein beetje, een halve meter, een meter maximum, meer niet. Maar als dezelfde golven in feite aankomen aan de kust, dan gaan ze slaan. Want een golf heeft een golfperiode en een golflengte. De golfperiode binnen 6 tot 10 seconden komt aan de golf aan. Dus binnen 4 uur mag je uitrekenen hoeveel honderden golven je gaat slaan. In Suriname hebben we te maken met voorbijgaande modderbanken. Modderbanken zijn opstapelingen van heel veel kleislip, welke heel vloeibaar is. De modderbanken zorgen ervoor dat de golven afkomstig van de zee worden afgebroken. Dr. Naipaul heeft kwelders ontwikkeld om te helpen deze golven af te breken op plaatsen waar de modderbanken ontbreken. Met de kwelder proberen we dus niet alleen de golven een beetje te dempen, maar tegelijkertijd, wanneer de golven gedempt zijn, dan kunnen ook de sediment gaan bezinken. Dan krijg je dus ook een kleine modderbankje en op de duur krijg je eenzelfde situatie wanneer je modderbank gaat. Dus met de kwelder proberen we het een beetje te imiteren wat voorheen er niet was. En dat gebeurt ook door mangroven. Als veel mangroven zijn, dan komt het water binnen. Maar dan
zijn de golven bedaard. Want je krijgt heel veel weerstand in zo'n mangrovenbos. Het water gaat wel doordringen, maar dan wordt het heel rustig. En als het water rustig wordt, dan bezinkt sediment en dan krijg je weer opkoping. En dat proces probeert te imiteren met een sediment trapping unit of een kwelder. Het idee heb ik dus in feite overgenomen ook, maar we hebben dus veel gelopen aan de kust. We hebben gezien dat daar waar er geen modderbanken zijn, daar heb je heel zware erosie. En vooral daar waar de mensen dichterbij zijn gekomen aan de kust, dan heb je dat er achteruitgang is. In die zin dat er wel modderbanken later aankomen, maar niet vast blijven. Omdat mangrove zone zo ver is gedegradeerd dat hij niet meer zichzelf staande kan houden. De werkzaamheden te weg naar zee worden veelal uitgevoerd door lokale bewoners en vrijwilligers. Ik help mee met de werkzaamheden hier bij professor Naipaal. Zoals bamboe plaatsen in de STU's, gaan controleren als alle bamboes goed zijn. Ik ben ervan overtuigd dat het een project is die veel toekomst biedt en die zeker werkt. Wij zijn studenten van België die hier stage komen lopen voor 3 maanden. En we zijn studenten landmeetkunde en we gaan hier het gebied opmeten en een nieuw mangrovenpark ontwerpen, zodat het voor de toekomst beschermen van de kust van Suriname. Wij monitoren die kwelders. Wij maken ook plantjes. Met monitoren bedoel ik, alles moet op tijd nagecheckt worden. Die bamboes mogen niet weg. Touw en dingen, we hebben touw en dwarslatjes. Alles moet op tijd gespannen worden, zodat die bamboe niet weg kan gaan. En dan maken wij ook plantjes om later op de kust geplant te worden. We doen dit omdat het eigenlijk een belangrijke natuurlijke verdediging is tegen topstijgend zeewater. En zo het achterliggend gebied kan beschermen tegen eventuele overstromingen, hoge golven. Dit biedt eigenlijk de beste natuurlijke bescherming voor Suriname volgens mij. Dr. Naipaal hoopt op meer ondersteuning vanuit de samenleving, wat hem in staat zal stellen verder te werken aan de bescherming van het kustgebied van Suriname.